Amstelstation. Dit is lijn 4 richting Centraal Station. Amsteldijk. Victorieplein. Overstappen op de lijnen 12, 62 en 65.
Amstelkade. Lutmastraat. Centuurbaan overstappen op lijn 3.
Stadhouderskade. Frederiksplein overstappen op de lijnen 1, 7 en 19. Prinsengracht. Keizersgracht.
Rembrandtplein overstappen op lijn 14. Vergeet u straks niet uit te checken. Please remember to check out. Rembrandtplein overstappen lijn 14. Koningsplein overstappen op lijn 24. De Dam. Vergeet u straks niet uit te checken. Please remember to check out.
Centraal station, eindpunt, overstappen op stad, streekvervoer en trein. Vergeet u straks niet uit te checken. Please remember to check out.